Twijslerheide stond dit jaar voor de 9e keer in het teken van het Oldtimer Festival. Veel oldtimers, personenauto's, vrachtwagens en nog veel meer. Zoals oude bromfietsen, oude motoren, kortom, te veel om op te noemen. We zijn hier bij een oude 2 CV en een jongens zit ook in. En ze houden het van elkaar wij. Het onderstel en het motor is hetzelfde. En het heeft nou een button. Ik heb een ein die in mindere staat is als deze. De helft bovenkant oud en 60 en de bovenkant op. Daar komt het eigenlijk op del. Dan heb je een oude auto met een 2 CV motor. Ja, maar hij nog inbouwt. Dus samen 2 auto's bouwt. We zijn hier bij een Citroën, maar hij lijkt het er net op. Nou ja, hij lijkt er misschien nog wel wat op, maar het is net allemaal origineel meer. Ik heb een oud stuk oud ijs gekocht en daar heb ik naar mijn eigen smaak heb ik hem opgebouwd en ik heb er een V18 gebouwd. Die man die vreeg €1400, maar de helft ligt het meer beter. Nou, ik kom hem dus gewoon meenemen voor die zo'n hele bank. Dan is er een stuk oud ijzer, maar dan is het nog lang net een auto meer. Nee, dan zit er een soort vrije tijd in, een soort oeren en liefhebberijen. Nee, deze verkeep ik net natuurlijk, hè, want dit is mijn kindje. Ik broek hem van lietse boodschappenritjes en voor de rest, ja, na dit soort dagen, ja, ik krijg een soort tom omheen onderwijs en lachende gezichten, iedereen wordt er blij van, hè, wat leuk zullen. Heel bijzonder was deze keer de intocht van een groot aantal zogeheten Lagonda's. Wat is er zo bijzonder aan een Lagonda? De Lagonda is 3 keer failliet gegaan, de fabriek, en dat is een Amerikaan geweest. Die heeft in Engeland eerst 3-wielers gebouwd en toen een Lagonda. En dat is later overgenomen door Aston Martin, daarom ook Aston Martin Lagonda. En dat zijn de moderne Aston Martins zijn er uiteindelijk uit voortgekomen. En ze kwamen overal vandaan uit heel Europa. Waar komen ze hier? Aus Hamburg. Aus Deutschland kommen wir. Where are you from? From Bedfordshire, in England. Et vous êtes de la France? Oui, je suis de la France. Je participe à un rallye avec un ami luxembourgeois. Wat is dit voor evenement, meneer Arendsen? Nou, het is een evenement van Lagonda-leden die elkaar elk jaar een keer ergens in Europa opzoeken. Dus ieder jaar is er ergens een 3-daags samen zijn. Ik vind het fantastisch om al die enthousiaste mensen bezig te zien. En ik heb ongelooflijk veel respect voor de manier waarop dit eigenlijk door vrijwilligers wordt opgezet. Als dit landelijke bekendheid krijgt, hoe goed dit evenement georganiseerd is. Ik denk dat jullie dan terrein tekort komen, want het is werkelijk, en ik weet zeker, ik heb nu al mensen gehoord die volgend jaar, misschien met een andere auto, maar toch willen het evenement willen bezoeken. Binnen, op het terras of verder. De simmer strielt u die radio.